erin mij van thuis uit altijd leert dat ik beter versliet als verroeski. Nou, daar ben ik dan druk met de wanden. Zo, hier heeft ook de sleutel. We gaan eerst even naar elkaar heen. Dat is omheen. Rem in eraf. Hoe is het nou zien hoe het kentekenplaat uit een ongenkar is? Dan zit er een wegenkenter. Mooi, mooiste achter het stuur stappen. Arjen is in de spiegel goed. Ja. Mooi. Nou, dank je. Hoe volgen hier jouw rietlees? 50 jaar. Het weer 28 december, precies 50 jaar. Ja. Dat ik op rij- en tractieskwal in Eindhoven van het leger mijn instructiebewijs kreeg. Maar hoe oud ben je dan? Ik ben 21 jaar. Je het er net doen, hè? Nee. Maar joh, heb ik heel leuke hobby's of zo? Nou, daar heb ik eigenlijk nooit tijd voor gewoon om hobby's te doen. En nou ja, ik heb dan zelf ook nog een rijskwallen. En ja, dat heb ik wel een heel stuk opgebouwd. Maar ik vind het gewoon hartstikke leuk om te doen. Ja? Ja, Dit is jouw grote hobby, zeg maar. ja dat is mijn hobby. En erin mij van thuis uit altijd leert dat ik beter versliet als verroeski. Nou, daar ben ik dan druk met de wanden. Links zo. Zo, we goed om die heen, hè. Op het tijd die waarneming ervan. En op een gegeven moment daar in het leger kwamen de bezuinigingen. Ja, toen weer de verhuis net zo vol meer om. En toen ben ik eruit gegaan en toen heb ik de greentezaak van die site nieuw genomen. Maar ja, door alle regelgeving toen ben ik mee ophouden. Daarbij heb ik altijd jongens ontlessen geweest. Voor een rijskwallen bij je met inscheren. En later ben ik bij een rijskwal in Bolsward bedaren. Daar heb ik die week dan een dag in de week op we gaan even een rioxo op een rotonde. En nou, toen kwam Edwin op een gegeven moment bij me. Kim ziet ze van nou variërt wat ons zegt je. Ben we in contact komen en hij hier vrachtauto papieren en daar zijn wij nou in ziek. En van nou toen is hij dus geen help. Ja. Maar toen wie die ook al redelijk op leeftijd, zeg maar. Ja, toen ben je inderdaad ik al aardig op leeftijd. Ja, maar ja, had je nog zo enthousiast en maar energie in de wereld staan, ja, dan is leeftijd serieus wel alleen nog maar een getal bij hem. Het is wel een beetje de vrolijke noot binnen de Absoluut, club, ja, een van de vrolijke noten, ja. Die eerste al van 4 al. Ja, de eerste inderdaad, al van 4. Ja, en ja, het is wel heel gezellig. Nou, hij is altijd nog op een film willen. Daar kan ik jaloers op wijzen. Hoe hij dat doet en hoeveel zin dat er in heeft. Want het is ik net dat er maar een paar dagen werkt. Hij is super zagrijnig dat we hem een dag net in plan hebben. En het laatst doet er 6 dagen. En als er bij u klaar is, dan pakt er thuis nog weer eens even een paar lessen op. En ja, dat is heel bijzonder. Nou, en onder de mensen, nou, dat is hartstikke mooi. Nou, als je daar thuis achter de geranium zit, nou, dat is net zo vol. En de vrouw, hoe vindt hij dit dan? Die vindt het... Die is wel blierd. Nou, ja, want ik ben net hier om in een hoes te zitten. Nee, ik ben... Nou, ja, een klier in een hoes. Ja? Nou ja, ze zou dan ik willen, oké, naar mij gaat wel even uit. Ik ga bij links hoor. En dan moest je hem even aan de linkerkant van de dikdeel zetten, net tegen het trottoir. Let goed op het oorverkeer, van voren en van achteren. Mocht er dan komen, stoppie. En we hebben het vrijdag in boven. Nou, laten we even zien wat er van Hengemleun is. Ja? Redelijk strak om het trottoir, maar een kratje bier te om rond tussen zitten. Ik zal mijn best doen. Ja? Geen ik eruit. Kind ziet ze natuurlijk al, hè? Ze ziet ze en ik ben buren. Oh, sure. Dus daar ben ik eigenlijk bedenk laten laten komen om te gaan lessen. Oké. Dus we konden elkaar al. Dat wie al vertrouwd. Ja. En wat voor buurman heeft dan? Een hele goeie niet. Ja? Ja. Kist niks over zitten nou. Ah, nee, nou, die nou achter is net. niet, hè? Nou net. Ah, dat is het keurig. Hartstikke mooi. Duidelijk. Hij is heel duidelijk, heel helder. En je houdt ook de goede omwijzingen, want ja, het is best wel een lange eind. Ja, stop maar. Keurig.
Dan maken ze nog een carrière switch. als ze Nee, dat- helemaal niet. Het Oh, is puur hobby. Ik heb zelf een installatiebedrijf in Minneskeer. Oké. En dit is puur hobby. Leuk om erbij. En de bietenwijn, het lijkt me wel grappig om haast in de week eens even in de winterperiode op een bieten te drinken. Ja. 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 Is er een soort verhoren in die 50 hier? Ja, de jeugd is wat mondiger geworden. Ja? Ja. En in de zin van? Nou, wij namen vroeger alles samen. Maar het is de dag wel gauw even een werver. Ja. Ja. Ze kennen prima momie, hè? En dan is wel een van ja, maar ja. En hoeveel jaar wil je nog droog? Nou, ik moet nog op papier nog een jaar of 4. Dan moet ik weer een praktijkexamen doen. Maar als ik me goed viel, ja, waarom zit ik dan nog net een paar jaar terug? Dan moet je erom denken, hier is het fietspad en als je nog 4 vooruit zit, dan hoort het fietspad daarop. Ja. Dus houd er om middel van die breedte spiegel dat fietspad goed in de gaten.